3, 2, 1, 8. De strijd om de zilveren bal stiert dit hier in het teken van de geschiedenis van het kwarte baanrijden. Bij een soort publiek en spektakel rieden drie rieders tegelijk voor de titel. De finale bij de Malje die gaat tussen Jesper Hospers van het Heerenveen, hier in de Boeterbaan, en de broeren Ronald en Michel Mulder. Ronald Mulder waard tweede, Hospers derde. Is er een beetje een abonnement op podium plakken hier, behalve de eerste? Ja, daar wordt wel omroepen op een missie. En het week ik wel. Maar zo'n het seizoen wie het is maar een beetje onrealistisch. Maar de laatste paar weken wie het toch wel realistisch. Maar ja, ik wil heel graag dat eerste plakje hebben. Bij de vrouwen stien Erbanova, Floor van den Brand en Femke Beuling in de finale. Erbanova in het midden gaat als eerste oer de finish. Van den Brand als tweede en Beuling die driet voor het gewest Friesland die waard redden. Erbanova die went het op het Heerenveen. Ze wist eens in het vooral dat ze een grote kans maken op de winst. Nou ja, ik was wel een beetje favoriet, maar je weet nooit wat gaat hier gebeuren. Want het is gewoon niet een normale wedstrijd voor ons. Dus, maar het lukt, dus super blij mee. Ja, jij weet van tevoren, dit zijn een beetje de tijden op de eerste 100 meter. Ik weet dat de kans groot is dat ik hier win. Ja, dat klopt, maar je moet wel een beetje denken, want je moet 4 keer starten. En ik wist niet eigenlijk hoe snel moet ik die derde en vierde gaan. Maar ja, moet je ook een beetje denken, maar dit is sprint, dus ga gewoon voor.